Links aanhouden hè. Beneden, links aanhouden. Huh? Ja? Ja, dan kom je niet meer omhoog. Zullen we niet om mij te vullen mee? Hoor, ik heb vullen onderweg. Hallo. Ja, dat ook samen op. Huh? Lukt die? Ja. Even zwaaien naar de camera. Maar een eigen tempo kom je rustig omhoog. Hè? Dat zul je wel moeten hè. Je moet niks aantrekken van de anderen. Oké. Gaat die voelen we niet hè. Hey. Goed jongen. Ja. Niet horen zeuren. Of heb je wel gezeurd? Doe dat. En even zinnig commentaar misschien. Hoor ik, zuchten.